Het is tongetje 19 juni, de dag dat deer Johan na 11 dagen uit zijn grot in Duitsland hel is. Het zwembad van Bolzert toch nog gewoon openbloot. En Klaas Jonsma vertelt hoe de Scootje-familie Meter. De Meters binnen zelfstandige mensen. Die gaan dus haar eigen gang. Goeien en welkom bij Bient. En ik Joert hebben wij in dit programma weer een soort omtinken van het Oerol-festival. Want verslagjouster Miranda Werkman, die is voor u op Skielge. En Miranda, staat te zien, is het er behoorlijk kort, min 16, maar vertel eens, waar is het aanstaan alweer oerha? Nou, Clemens Partijn is een theatermaker met vocale en motorische tics. Dat is zelfs uit. En als je Shield La Tourette hebt, dan is het leven net altijd lekker makkelijk. Hou dan maar eens een spreekbeurt op de basisscholen bij Gelieks. Via pijpen gaat de stoom naar een cilinder. Nee, zeg maar. Naar een zuiger waar wie zuiger, hij zei zuiger. Nou jongens. Naar een zuiger waar een dikke stang aan vast zit. Dikke stang, hij zei dikke stang. Meester, hij zei pijpen. Ja, naast een conversatie waarom op Skielge bij verslagjouster Miranda Werkman. Hoe drok mooi het worden op de Waadzee? De menings daarover die verschillen wel eens over hoe brekbaar het liekwicht is tussen recreatie en de natuur. Duidelijk is wel dat het ingen net zonder het oren kan. Op zee horen de meesten van het Wannen-unit dat behoorlijk in de gaten. Zij krijgen bij dit zaneemde monitoren hield iets meer help van recreatievaarders. Kwadlien troffen zij elkaar voor het eerst op één en hetzelfde skip. Als de jontijd bij Moddergat invalt, is het waard je zo rijstig dat al het omdenken van wat mensen je doggen zuiver wat oerdreun lieket. Maar de oormjaars in Lauwe Zeeg samelt haar een groep mensen die het beter weet. Het binnen recreatievaders, van kajakkers ontzielers en haren vertjintburgers die te gast binnen op de Krukel. Dat is een van de skippen die broed wordt voor een grut verskaat taken door de Wadden-unit van het ministerie van Economische Zaken. Taken lieken als het tijdelijke afsluiten van zonneplaten, omdat er bijgelijks jonge zeehoenden zitten. De Krukel zet koers richting de Kalkman, ik word bekend als de Engelsmanplaat. Nou, in principe tel ik alle vogels in een bepaalde zone. En de meeste vogels die zijn minder goed te herkennen op zo'n grote afstand en daar zie ik een heel schoft naar. Deze gegevens die worden voor twee dingen gebruikt. De eerste is waar wij jurig voor op paard binnen de monitoring voor het actieplan vaarrecreatie. Daar doen wij vogelwaarnemingen van en verder eigenlijk alle waarnemingen in dat gebied was verder maar verzinnen kist. Dat had in recreatievaart, eventuele visserij, vleentuigen, wadlopers. En het doel daarvan is om te zien wat de effecten van een recreant op het gebied binnen. Dus ben die wol of ben die net skadelijk. Nou, en hier is de verhouding bijna 2 op 1. 2 nonnetjes op 1 kokkel. Nou, dat is uniek eigenlijk, want dat hebben we jaren niet gezien dat er zoveel nonnetjes lagen. Wel dat er kokkels waren. Er 2 jaar geleden hele grote kokkelsaanval gehad. Maar zoveel nonnetjes, dat is eigenlijk heel uniek. Nou, wat we leerd hebben is, juist hier een boord van de watvaart. Dus als het van een eigen boord, door de recreatieboord, dan denkt dat alles juist. Dat is net wie. Nou, wij een boord van het grutterskip binnen en we surfen nu te hichten. Realiseren we dat we eigenlijk maar 40% surfen en 60% dus net. Dus dat is een van de dingen die we hier leerd hebben. Van het monitoren hing het al hokkergebieden takonkelijk binnen van de recreatie. Maar het is ook een betingst voor het uitbreiden van de havens op de Waardeilanden. Voor het eerst treffen vrijwilligers vanuit de recreatieveert de professionele waardbeheerders. Kijk, wij als zeilers die zitten vaak alleen maar op de fok te letten of die niet nog een beetje minder of een beetje meer moet hebben. En daardoor ga je niet om je heen kijken. Maar als je dat nou een beetje loslaat en meer om je heen gaat kijken en zoals wij dan ook nog kunnen droogvallen, ja, dan beleef je het wat veel meer en dat vind ik toch wel een groot voordeel. Ja.
Ik pak er een paar vakken eruit en dan ga ik kijken wat zit er in die vakken. En dan ga je percentages ga je maken. Dus je hebt 10.000 vogels en 50% is bonte strandloper. Dan weet je dat je 5.000 bonte strandloper en dan is 10% is dat. En met name met meeuwen doen wij dat heel veel. Moertings, Likos Disse, moeten de verhouding tussen alle partijen op het waard verbeteren. Het programma rint rond 2018 en de resultaten worden broekt om beleid te meisje. Maar het belangrijkste is misschien wel om te gerren de leefde van het waard in de praktijk te brengen. Nog een mannen. En dan begint het scootjesiel. En het wordt een historische SKS-zielerij dit hier. Want voor het eerst in 40 jaar zult de B van Bolzet net meer te zien wezen in de vloot. En dat is toch opmerkelijk voor een traditionele vereniging als de SKS, zoen je tinken. Maar het vernuiverd scootjeszaakkundige Klaas Jonsma liep was net. Zo vertelt hij in het laatste deel van Uzriegen over de komende SKS-kampioenschappen. Bij de bovenste tonnen zien ze dat ze alle bakboord uiteindelijk de tonnen net onrennen kunnen. En dan krijg je de oren krijgt nog even wat minder. Natuurlijk ook omdat de ene onder de oren leidt. En een shooter. En dan denk ik van ik pik hem er nou toch in op en dan smit er me gewoon stuwbord verdel. Ja, toch nog steeds een boldwaarder, hè? Het zal de laatste keer Westhaar dat skipper Pieter Meter filmen is met een B-up zien overal. Want de naam Walzet verdwijnt uit de SKS-vloot en wordt het meterscootje. Maar als thuishaven Akkerum. Ja, we hebben dus een dikke 40 hier huwelijk gehad met Boldward. Maar ik kwam op een gegeven moment het idee, ik denk ik leef nog. Ik denk, we kunnen wel weer voor uzelf zullen, want de gemeente zak je wat in, alles gaat wat verdwijnd wordt. Ik heb gelukkig zelf de startvergunning, dus mijn eigen schipje. En hoe meer hoe mij hoe gelukkiger dat ik word. Wist het wel een beetje dat er altijd wel wat drukke spanning zit. En doet de gemeente Zuidwest-Friesland zei, en hebben ze afvallen scootjes, die moeten ze de buiten maar wat delen met elkaar. In steed van die 5.000 die ze direct van Balzet kregen. Ja, de Meter-familie kende, weet je wel dat er wat druk op komt. En de Meters binnen zelfstandige mensen. Die gaan dus haar eigen gang. Scootjeszeilen in Friesland. Een evenement dat ieder jaar een 100-tal bemanningsleden en tienduizenden kijkers bezighoudt en boeit. Zeilen met de scootjes. Dat zijn binnenvaartschepen oorspronkelijk bestemd voor vervoer van mest, turf en terpaarden. Als je de traditie even wat langer zorgt, dan is dit de traditie Meter. Het wie Lodewijk dit eerst voor hemzelf, doe voor de vast, dan voor Langwaard, dan weer voor hemzelf. Het is Sieter die het eerst met Lodewijk vaart, dan voor hemzelf, dan voor Ljouwert, dan weer voor hemzelf. Dat is deze familie, zei je dat met dit schip. En er staat nu Akkerum achterop, maar de hoofdsponsor zit in grauw. Dus het vaart van Friesland. Eindelijk moet er ik wel Friesland achterop. Dan krijg je degene die het varen oplezen even helemaal niet wie meer. En dan is het wel eens een wisseling. Dan krijg je die ene weer een vlaagje, scoot die ene weer wat meer op. Ik hoop dat we dan sponsors hebben. En hebben we dat net meer, ja, dan moeten we zelf de schouders weer onderzetten. En dan kost het wat meer boezeld. Want Heid Eldert is de eigenaar van het scootje. En daarmee hadden Meters een bijzondere positie. Ze binnen een van de 2 familiescootjes binnen de SKS. De andere 12 binnen commissiescootjes. Als de kernspanning daarvan was, dan moest eigenlijk naar de Zuidwesthoekers gaan staren. Want dat is wel een commissiescootje. Maar doet de commissie dat loswrekken zo van de familie de Groot. Toen ging dat eigenlijk helemaal mis. Toen blikte dat toch dat de familie de Groot zo sterk mee verbonden is, dat het eigenlijk nog sterker is als een toevallige commissie. Dus bij die veertjen die we hebben bij de SKS, juist een heel soort varianten van daartussenin. Variëren van heel sterk een dwarpscootje, zeg maar Janne Woud, naar een scootje wat van sponsoren wordt, zeg maar Langwaard, naar een scootje wat nog echt van de schipper is en van de familie, zeg maar die van Wal zijn, van der Meulen, en het meterscootje wat nu in Akkerum leidt. Een schip exploiteren in de vaart houden, een beetje meidwaan, kost het joden een dag tussen de 20 en de 40.000 euro. Dat kan gewoon mensen niet meer samen opbrengen. Dus er moet een hele comité, een commissie bij en dan moet je nog een soort zelfwerkzaamheid hebben. Dus dat maakt het absoluut oors en die druk wordt nog groter.
We gaan weer naar Skielgeta, want deze week hebben we alle dagen omtekend voor het grootste boetendoor-evenement van Europa. Het Oerol Festival op Skielge. En voor u is er nog altijd Miranda Werkman. Miranda, nog één keer van het Westerkijnterrein, want morgen, begreep ik, dan ga je weer naar Hoesta. Maar vertel eens, hoe wie het er? Hast u wat vermakken? Ik heb me hier prima vermakken. We hebben een heel soort leuke dingen zien. En alle dagen, als je dan weer even dat programmaboekje terugbladert, dan denk je van, er is nog zo'n soort wat je dan zien wil. Maar je kunt het alles mooi maken. We hebben een heel soort zien en mooi maken. Dus ja. Ja, dat is trouwens ook heel dal. Het kan ik wel een sjaal lezen vanzelfs. Maar het draait vanzelfs om de vaststellings. Maar kun je nog vertellen wat er nog meer bad op het eiland? Ja, je kan ik nog op expeditie. Je keer alle dagen je melden en dan kun je het bos in. En dan kun je op zoek naar de hartslag van het bos. Nou, ik leuk voor die, Arjen. Of je kan je eigen eten plukken. Er is ook zo'n project 100% Terschelling. En dat sluit ik heel goed om bij Oerol. Hoe dwarsum, sense of place, je bewust wezen van je eigen omjouwing. Spreekt het Oerol publiek ik wil oen. En als je dan echt heel goed onder gong willen en dwarsum wezen willen, dan kun je ik nog je eigen afval recyclen. En als je dan een item maakt over 100% Terschelling en dwarsum en recyclen, ja, dan maak ik elektrisch rijden, vind ik. Dus we gaan nu naar het Westerkijnterrein, het festivalterrein. En daar ben ze onder het recyclen en daar zit ik een hoeske wat helemaal makke is van materiaal dat op Skiel gevonden is. Takmes is al helemaal uitverkocht. Dat is een mes gemaakt van, ik heb nog één laatste voorbeeldje van oud bestek wat er op de Schelling gebruikt is. Van de Stay OK en van mensen van campinggasten dat achtergebleven is. Met de takken van bij Camping de Kooi die daar verzameld worden. En er is een nieuw campingmes meegemaakt. De oude campingzakjes hebben we ook als... Het is allemaal materiaal wat normaal gesproken toch heel makkelijk gewoon weggegooid wordt. En wij zeggen je kan het gewoon hergebruiken als handig tasje. Dank u vriendelijk. Je verzamelt allerlei afval op het eiland. Dus met het festival komt er een hoop plastic extra binnen. En daar kunnen wij weer mooie nieuwe dingetjes van maken. Zoals hier hebben we de amuletten. En daar hebben we onze installatie voor, die we daarvoor gebruiken om daar nieuwe spullen van te gaan maken. Wil je aantekeningen? Ja. En hebben jullie zelf een pen toevallig? We gaan op wandeling. We gaan de smaak van Terschelling plukken. Dus, het gaat specifiek over hier de Westerkijngebied. En welke kruiden we kunnen vinden die bruikbaar zijn voor een smakelijke thee. Dus als je wat wil proeven dan... Ja, maar is het niet zonde als je dan alles gaat plukken? Met mate. Alles met mate. Het is stiekem wel een beetje illegaal natuurlijk. Dit is de... vlierbloesemlimonade. Proost. Dankjewel. Even proeven dat brood van ons Skielge. Heerlijk. Ja, Miranda, dan naar de vaststelling van theatermaker Clemens Partijn. Hij had Gilles de la Tourette. En wat ik me dan afvraag, kun je dan wel spelen? Ja, dat ken het dus wel, want hij broekt het in zijn vaststelling. Het is een vaststelling die gaat over hoe je leven eruit ziet als je Gilles de la Tourette hebt. En dan mag je je voorstellen dat hij hemzelf helemaal verliest op het moment dat hij speelt of dat hij muziek maakt je kind, dan is hij helemaal vrij. En als je leven met Gilles de la Tourette, dan is het eigenlijk krek als het er altijd een soort tweede persoon in je hollen die het heel tijd commentaar op je jouwt. Ik geloof dat er 1 op de 10.000 hoeveel mensen er last van hebben. Ja. En de maten zijn compleet verschillend. En de uitvoeringen, zeg maar, of de vormen waarin het zich manifesteert ook. Totaal anders. We wilden het publiek eigenlijk een soort van inkijk geven in het hoofd van iemand met Tourette. Of een Tourette-ervaring aan het publiek brengen. Ik heb het maar zo klein, zo weinig. Dat je denkt, ja... Ik doe mijn spreekbeurt over de stoomtrein.
Via pijpen gaat de stoom naar een cilinder. Nee, zeg maar. Naar een zuiger waar wielen... Zuiger, hij zei zuiger. Nou jongens. Naar een zuiger waar een dikke stang aan vast zit. Dikke stang, hij zei dikke stang. Meester, hij zei pijpen. Hij zei dikke stang. Die wielen in beweging brengt. Wap zal die weven, wap zal die weven, wap zal die weven in de... Ja. Hoe moet dat later? Als ik ouder word, als ik groter word. Ik heb de hoop dat mijn tics verdwijnen als ik 18 ben. Dat mijn tics zullen vergroeien. Dat ze kleiner zullen worden. Af zullen nemen. En als ze groter worden, ze kunnen dubbel zo hard terugkomen. Kan ik dan nog wel acteur worden? Kan ik teksten uit mijn hoofd leren? Kan ik mij concentreren op lijnen? Je begrijpt dat dit niet zonder consequenties kan blijven. Gevangenis. Ik zal helaas passende maatregelen moeten nemen. Passende maatregelen. Passende maatregelen, zeggen roze lippen en een strenge mond. Ik ben heel teleurgesteld, Ray, na alles wat er is gebeurd. Na alle kansen die je hebt gehad. Om nog maar te zwijgen. Ook kut-Chinezen! De huisarts die kijkt in mijn oren, kijkt in mijn keel, neemt mijn bloeddruk op, prikt wat bloed en stuurt mij door naar een neuroloog. Bij de neuroloog kom ik binnen, hij zet een kapje op mijn hoofd, hangt daar wat elektrodes aan, druppelt vloeistof op de elektrodes en maakt een hersenfilmpje. Niet zo lang daarna gaat de deurbel en staat mijn buurman voor de deur en krijg ik van hem een zilveren ketting met daaraan een geneeskrachtige steen. Een tourmalijnkwarts, dat is een doorzichtig kristal met zwarte streepjes, die moet ik omhangen. Die zal mij rustig maken, maar dan moet ik hem wel 1 nacht in het volle maanlicht leggen, want dan laat hij op. Via een vriendin van mijn moeder komen we terecht bij een sjamaan in Apeldoorn. En dat is hartstikke leuk. Dat is totaal, maar het levert geen vrienden op. Niemand wil met je naar de kroeg of naar films helemaal. En mijn moeder die zegt altijd, gedeelde smart is halve smart. Onhandig. Ongeneeslijk. Het is prachtig. Nou, ik ben echt diep geraakt. Ben je extra enthousiast? Ja. Hoe komt dat toch? Oh, ik vind het indrukwekkend. Het pakte die. Misschien hebben we al iemand tegen. Ja, nee, maar het is wel heel het crypte wel, ja. Kijkt hij er goed in, ja. Herkenbaar. Ja, wat je in de boeken van Oliver Sacks leest, is zeg maar, ze hebben het dan over de ik, de persoonlijkheid. En de aandoening. Waarbij je dus eigenlijk die twee vergroeien met elkaar. En bij het Tourette-syndroom is dat heel raar. Want die tics zijn er, dus die hebben gewoon invloed op je identiteit, op je zijn, wie je bent. En dat groeit met je mee. En hoe erger dat wordt, hoe meer die ik daar last van heeft eigenlijk. Dus toen dachten we, ja, het gaat over de strijd, continue strijd tussen het ik en het. Wie beheerst wie heeft wie onder controle. En daarom hebben we gekozen voor twee figuren eigenlijk. Kwelgeest. Ja, dat was hem ook. De tegenspeler, de last. Ja, dankjewel. Fijn. Hey, bedankt. Ja, de vaststelling van de theatermaker Clemens Partijn. En Miranda, ik zag, daar bist er zelf wel even bij zitten hier. Ik zit hier heerlijk op het festivalterrein en ben de hele week al naar uitzoen hier. Woe! Dat is een heerlijk voetenbadje hier. Dus ik dacht, dat is wel een mooi... dat kietelt. Dat is wel een mooie afsluiter. Dat kietelt? Heerlijk, joh. Het kietelt een beetje, ja, dat wetten. Oké, nou, ik zou steeds maar gauw weer omkomen, want was morgen de bientuin weer in, hè? Nou, we dus bij de poorten in het wetter, morgen weer bij de poorten in het rek. Zo is dat. Kijk weer even aarde. Precies. En dan zit ik net in deze studio. Nou, ik zit net hier. Maar dan zitten wij in het Bientcafé. Te jaren mooie presentatrice Diana de Groot en collega Rolf Lausma. En alle orenverste gasten die dit seizoen voorbij kwamen. Dat was dus een hele feestelijke oorsluiting. Miranda, dankjewel. En Safir, morgen dus de allerlaatste Bient van dit seizoen. Jo, hoi hoi. Waar weet ondan hoe dan ook nog een hele gezellige joen. Dag.